De uitslag van de gemeenteraadsverkiezingen op het Ameland is toch gildig. Op het eiland ontstier opscore uit 2 stemmen, werd er nog 2 partijen kreklieke volle kregen. De stemmen binnen nou op een nij telt. Het hoogste punt is bereikt van de nijbouw van ziekenhuis Tjongenskans op het Jereveen. Er komt een nij-onderkomen voor de huisdokters, een spoedplein voor de eerste help en een nij-dijcentrum oncologie en hematologie. De kraaiendij van de wildbeheereenheid Drachten giet net terug, naar keermevragen van de Partij voor de Dieren en opscore in de sociale media. Drachtster jagers hielden een oproep dien om morgen zo volle mogelijk kraaien te zitten. De actie weer bedoeld om meer animo voor de jacht te krijgen. Het tal jippaaien dat voeren mei zal dit weekend mogelijk al helle worden. Dat verwacht het BFVW, omdat de liepen goed lezen nadat het regend had. Het maximum is dit hier 5693 aaien. Op dit stuit binnen een lietse 3000 aaien voen. Joen en vannacht bewolkt maar droeg, het is 4 graden en er zit een krachtige zuidwestenwind. Morgen buiig, letter wat zinnen. 9 of 10 graden, een hudde west- en zuidwestenwind.